lopen we even achter de toonbank langs. En vanaf de winkel lopen we eigenlijk zo de bakkerij. Ik ben Erwin van der Heijden. Ik ben de eigenaar van Bakkerij van der Heijden in Amsterdam. Ik ben 50 jaar oud en ik doe dit al vanaf mijn 10e. En ik ben de 3e generatie en mijn opa is ermee begonnen. Dit zijn alle machines. Hier wordt eigenlijk het brood meegemaakt. We hebben de hele grote machine. We gaan 250 broden in één keer in, oftewel 120 kilo meel. Na het draaien van het brood wordt het in deze machine afgewogen. Vanuit deze machine gaat het in de opbolmachine. Hier maakt het een mooie ronde bol van. En die bol gaat in de bollenkast om een uur lang te rijzen. En dan gaan we straks gaan we hem uitrollen. Mijn wekker gaat om 12:30 s'nachts. We beginnen om 1 uur hier al. Om 6:30 moet al het brood klaar zijn, want dan gaat de winkel open. En ik ben ongeveer tot 10:00 in de bakkerij aan het bakken. Wat je nu eigenlijk ziet is het deeg wat een uur gerezen heb, gaan we vormen tot een brood. En dat doen we bij deze brood doen we zaadjes erop. En als dit klaar is, gaat dit brood eigenlijk 4 uur in de rijskast. En dan wordt het dan gebakken. Het mooiste is dat je met je handen wat maakt, wat leeft en elke dag weer anders is. Dus mensen denken dat broodbakken elke dag hetzelfde is, maar elke dag ziet het brood er toch iets anders uit. Omdat het eigenlijk het is een levend product. En ja, dat is het mooiste.